Deze prachtige populieren zijn die van de bioplantage in het Oost-Vlaamse Locristi. Hier werkt professor Reinhard Keulemans aan onze toekomst met het Popful-project. Hernieuwbare energie als oplossing voor het energieprobleem van de volgende generaties. Met het Popful-project doen we een intensieve wetenschappelijke studie van een korte omloop hakhoutplantage. Dat is een plantage die gebruikt wordt voor de productie van bio-energie. En we doen dat aan de hand van snelgroeiende populieren en wilgen. Het hart van het project is de meettoren. Dat is een uitschuifbare meteorologische mast die de broeikasgassen meet. We kunnen onder andere berekenen hoeveel koolstofdioxide de plantage opneemt in de loop van het seizoen, in de loop van het jaar. We kunnen onder andere berekenen en meten hoeveel lachgas en methaan uit de bodem komen. Bij vochtige condities kan dat soms belangrijk zijn, zeker in een terrein waar veel stikstof in de bodem aanwezig is. We kunnen het effect van ozon bij hoge ozonconcentraties op de planten eveneens meten. Het geheel wordt dan eigenlijk samengebracht in een volledige broeikasgasbalans, waarbij we alle broeikasgassen voor een volledige periode van 2 jaar in een volledige rotatie kwantificeren. Met 18 hectare is het de grootste bioplantage van het land. Je vindt hier meer dan 100.000 bomen. We hebben eigenlijk ons best gedaan om in de kopakkers, waar de machines moeten draaien, een gemengd aantal gras- en bloemsoorten in te zaaien, die insecten aantrekken, zodat eigenlijk de patrijzen en de vogels eigenlijk voldoende voedsel vinden, zodat de jagers ook tevreden zijn, zodat ook de diversiteit in de plantage vergroot wordt. In de plantage komen ook een aantal hazen voor. Wij hopen dat die planten niet te veel beschadigen. We doen ons best om de diversiteit van de plantage in het landschap hier ook mee in rekening te brengen. De bioplantage lokt al maar meer kijklustigen. Zelfs de prins tekende voor een fikse wandeling tussen de populieren. Ik voel me enorm tevreden met een enorme equipe van onderzoekers, vooral hier op het Popful-project, die eigenlijk van 's morgens tot 's avonds zich wijden aan het wetenschappelijk onderzoek ten behoeve van de resultaten van het Popful-project.